Hallo mensen en welkom terug bij Team Fortress. Wow, staat wel luid. Waar staat dinges? Even een beetje daar zetten. Is beter zo. Ja, dat is goed. Oké. Find server. We gaan gewoon online. Dit is eigenlijk online denk ik. Hoe werkt dit eigenlijk? Ik weet niet eens hoe het werkt. Oh, connect gewoon. Had nu vast of zo, want... Oh nee, toch niet. Dekkers. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Wat is dit? Wat de hel is dit? Hoe werkt deze controller eigenlijk in vredesnaam? Kom op. Ik wil... Maar ik ga eens al die toetsen gewoon uitproberen. Oké, niks werkt dus. Dan ik even moet gaan liegen, want even naar een andere surveillance. Dit zal niet meer gebeuren, denk ik. Seconds remaining. 20 seconden wachten. De raket gaat opstegen in 2 seconden. En hij is opgestoken. Ja, oké, perfect. Blue. Dan maar. Ja. Oké. Ben ik alleen of? Ik ben precies alleen. Hallo, is er iemand thuis? Hallo? Hey, ik zoek iemand. Kick ass? Wat? What the fuck is hier de bedoeling van? Serieus? Kick ass. Ha. Ha. Oh my god. Ah. Oh, de deur is op. De deur is op, oké. Let's go in. Fuck you. Deur open. Oh, gaat deze deur open? Nee. Oké, weer een verkeerde connectie. Waar zijn die spelers? Ah, oké. Nu zie ik waar de spelers staan. Zorg hiervoor dat allemaal, dat het zo lang duurt. Dan heb je weinig seconden. Jee. Nee, niet meer. Alsjeblieft niet. Nee, je mag het niet van mij. Laden, laden, laden. Het laat een half uur. Ja, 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 ja. Headshot. Ik ben niet geheadshot hoor. Ik ben nog niet gejoined. Headshot. What the fuck zeg je dat nu? Ik ben nog niet gejoined. Kun je dat niet horen? Ben je doof? Wow. Een applausje. Team capture. Yes, Nederland. Daar kunnen we eigenlijk. Wat is hier de bedoeling van? Wat is hier de bedoeling van? Lang zijn, maar ja. Oh, lalalala. Wow, wow, wow. Oké. Oh. Omhoog. Omhoog. Oké. What the hell? Wow. Wat
was dat? Kom op. Ik val omhoog. Oh. Oh fuck. Oh, sorry. Waar kijken we naar? Hey, welke feitelijk. Er is niks te beschrijven. Want dan gaat het af. Nee, ik wil niet. Dus wacht, even alles te proberen. Hey, hallo. Oh, ik zie er iets opgeschreven voor de lol. Niet. Fuck you. Dat is daar. Oh. Wow. Wow. Medic! The time is 6:30 p.m. Okay. George. Your team has the enemy flag. I know. Want ik zie het. Wow. There's someone here. There. Okay, let's go. Ow. Ow. Wow, das war das nicht. Oh, die. Daar is niemand. Oh ja, zit er wel. Oké, daar heb ik iets. Nou, waar ben ik nu weer? Wie is daar? Oh. Enemy flag has returned. Op met het volgende team voor de lol. Hahaha. Skul. Waar is het volgende team in vredesnaam? Ja! Oh nee, reloading. Wat hoor ik? Thank you for playing. What? What thank you for playing? Zeker echt. What the hell? Oh, deze wil ik zijn. Van mij. Ik moet het doen. Dit is mijn laatste kans om te winnen. Nee, wacht op mij. Double kill. Double kill? Oh, okay. What the hell? Okay. Oh. Tik mee, jongen. Your team has the enemy flag. Fuck je dit. Oh. Waar ben je? Oh, daar ben je. Ah, salah. Multi-kill. Oh. Die. Niemand hoort mij. En onsterfelijk. Waar ben je bezig? Waar ben jij mee bezig? Oh. I'm gonna nog niet in killen, hè? Als het werkt op dat snap ik echt niet. Ik snap het echt niet.
Oké. Your flag has returned. Ja, nu pas. Alsjeblieft zeg. Oké, we gaan naar de red team. Ik zal de andere kant op gaan. Dat is beter. Alhoewel, dat is hetzelfde. Skul. Oké, ik zal dan die kant gaan. Wow, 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 wow. Your flag. The enemy flag Oh, hey. Oké, nog één keer. Dan zal ik stoppen voor deze episode. Want ja, ik ben moe. Red team. Op naar de red team. Vreemd. Tegen mij heen. Oké, jongens, we eindigen deze episode en ik hoop dat jullie het leuk vonden. Dus bye bye.